dat er meer daklezen komen binnen de laatste jaren. Heb je dat ik van mijn kind? Jawel, degelijk wel. Ja. En hoe dan? Nou ja, kijk, ga om je heen zien. Niet iedereen ziet eruit als een dakloze. Je herkent ze haast niet. Nou, in het eerste opzicht, maar als je goed om je heen kijkt, zeg maar, nou, wel degelijk. Overal kom je ze tegen, zeg maar, stations, gewoon in parken. Je komt ze overal tegen. Ja, dat zul je gauwer dat je zelf daklees bent natuurlijk. Inderdaad. Ja, op een gegeven moment krijg je er ook een neus voor. Hoe best zijn deze situatie te lonen met dakleers? Ik ben getrouwd geweest. Toen ben ik na 15 jaar ben ik gaan scheiden. Door een vriendin en dat ik een nieuwe vriendin heb getroffen. En daar ging het ook allemaal niet zo goed mee. Dus ik stond letterlijk en figuurlijk na de tijd op straat. En wie dat financiële redenen? Of? Nee, financiële redenen zijn na de tijd pas gekomen. Die heb ik wel opgebouwd tijdens mijn huwelijk. Maar zeg maar, na de tijd zijn de financiële problemen pas echt begonnen. Dus best eigenlijk maar schulden op stritten terug te komen, toen was het nog slimmer. Ja, klopt. Ja, en dan kom je op stritten, dat is wel de onderste, ja, dat is wel de boeien van het bestaan, toch? Ja, inderdaad, dat is echt de bodem. En hoe ging dat? Dat heb je periode volhouden? 2 jaar heb ik dat volgehouden, ja. En waar sliep je dan? Nou, ik heb overal geslapen, op station, parkjes. Ik heb overal, echt letterlijk en overal waar ik maar kon slapen. En wat is nou het vooruitzicht? Het vooruitzicht, dat is mijn nieuwe huisje. Wat ik sinds vorige week toegezegd heb gekregen. Aha, Dus dat is het vooruitzicht en het hele goede nieuws. de zin hoor. Ik heb er echt zin in, ja.